Ja. Ja, dat is toch zo. Ja, dat is altijd zo. Als ik dat zeg, dan is dat wel zo, vind je niet? Ik vind dat het wel waar is. Paradijs op aarde. Iedereen kan zijn eigen paradijs. Dus geen creëren. Beeld het licht van boven naar beneden in, dan komt het goed. Maar elke dag zo het licht van boven naar beneden inbeelden. Zoveel licht wordt er gestuurd, ja, hey. Zoveel licht wordt er gestuurd, hey, ja, zendingen. Wilt er wat van mij verwachten of net? Ik kom met die praktische dingen, die kinderen swingen, dingen trodden dagen heen en verlingen, verlengen, de wengen, de klengen, de slangende dingen die ik op kinderen brengen. Ik ben mij die swingende, hingende, bringende, zingende, wingende, wandelen ga. Iska dapo, iska renda, gata moka, ika yanto, wenska mota, rata, ita, ranta, soka, yata, so. Iske nago soro toro, iska nahala, so. Ipo, ika rata, iska daho, nika dahato. Iska noko, ita, rata, icha, rata, rata, aska, waka, nipo, sipa, rata, aska, doko. Ito, roko, muita, rato, era, winda, mora, peta, sera, de dagen in de game brengen, goed net alle jaren. Het ding goed te wijzen, maar het mij toch wollen. Expressie van binnen wijzen om te kingen, dingen willen wollen. Honden weten zon, dikke honden, zieke doggen, worden velen. Wat ze zei, ze engelen om me heen. Ja, het is weer, want ik shosse, dat is iedereen hetzelfde is. Mij de nog wel wat meer aandacht toebrengen om te kunnen swingen wat die dingen willen is. Zoveel informatie stroomt naar binnen, dat is al. Eerste boeken, nu scrollen en dat is wat ik toch. Ik neem de informatie terug, ik jou wat toen die binnen was. Ja, hey, ik kom hier een bos. Ik had een ketting om, die zwaait het voor. Gruttig auto om me heen, ik ben dingen verzinnen. Dit sowieso op gasoline, dat is kinderzinen voor de komende honderden jaren. Ze willen die bezig horen met dat is hoe het met jij om net naar je benen te keren. Zwart je voor een voort op de ieder komen. Zwart je voor een radiator, dat zet ze ziek is aarde binnen beste uitvinding. Het is helemaal lingers, dat ze makkelijk wat we denken om te zien die te sissen. Wat wel of net goed is om een oordeel te bewerkstelligen. Namelijk om zichzelf net te horen en de wereld net te horen. En dat we zijn eigen beslissingen nauwelijks nog horen. Ik hoop het, maar er is haast nog geen meest, behalve ik die voor 100%. Inclusief het witte waarin het net zo is. Op zichzelf is afstand, organisch ding. Ik spreek het uit. Ik wil dat het stopt. Ik wil er net in terug. Ik commandeer aan het universum dat het over is. Dat ik alleen op neutrale, organische gedachten ben en alle anderen worden geblokkeerd. Voor mij en het hoogste beste voor alle anderen in mijn netwerk. Ja. Het is wel fijn toch, deze muziek. Nieuwe album, georgeldier. Spirit of Love Movement. Audio mack.com/_ Spirit of Love M. De M van mijn leven. Die laatste keer met dromen kwam erbij. Ja man, het zijn belangrijk 3 dromen. Niet alleen een stukje, maar helemaal. Dat tafereel per nacht minimale. Anders mag je er zeker heel hard aan schuiven als je dat niet hebt. Als je eigen gezondheid. Ja, dat verdien je gewoon. Dat het goed gaat met je gezondheid. Het is wel zo. Goeie gezondheid.
Ik kijk om me heen, ik zie dingen die gebruikbaar zijn, zoals plantjes geven zuurstof voor de ozon O2. Ja, ik wil meer bomen om me heen, 30, 40 kilometer om me heen is de radius dat je zoveel mogelijk bomen in de aarde plant, want die zijn goed voor het land. Dat je zoveel mogelijk bomen in de aarde plant, die zijn goed voor het land. Dit is een MC met een boodschap voor de mensen die het beste met de aarde voor hebben. Het staat mee dat ik voor aan het rappen ben. Hoe gaat het met jou? Kun je daar wat over rappen? Ik bedoel met een E. Spirit of Love Movement is geboren van een Spirit of Rap Movement. Maar toen was er een album in de maak met die titel en toen was Abraham of een andere tovenaar en die zei fluister in, waarom gebruik je daar niet wat, dan gaat het daar niet meer door. En zo is dat geboren. Op het eerste boekje, het is geschreven door jezelf, pak maar verder en verder. Er staat ook Spirit of Rap Club Recordings of Spirit of Rap Movement. Dat is wat er staat daar. Dus yo, we gaan waar we zijn en we gaan waar we zijn en wat ik ga mogen de dingen de winnen, de dijnen, de hoeden, de dijnen, hoe zijn ze wat creëren, zo zijn ze wat creëren, zo kijken die waren niet helemaal, voor het goede en kijk voor de rode en kijk waarom hij niet helemaal zijn, niet helemaal het buiten zijn, dat het helemaal het kan zijn, dat het onder met de golven meegaat, met de golven meegaat. Science fiction verhaal, science fiction dat ik aan jou vertellen, daarmee dat ik dit zo eenmaal, nogmaals, dat mensen kunnen zien, dat ik in wil zien, wat ik in wil zien, mijn fantasie is minimaal, mijn fantasie is de waarheid, zo creativiteit, zoveel creativiteit, hebben de mensen snel tijd, hebben de mensen snel zijn welwaarde, deze welwaarde, nee, daar zelfs omdat het zoveel gezegd, dat het zoveel gezegd en gedacht is, dat het zich gesteerd is, ja dat wijst dit is, ja dat wel maanden, 4, 5 of langer, eventjes de tijd voordat, zeg maar, de informatie strijkt. En ik doe gewoon kalm, mee. Dat is nu een beetje omgevingsgeluid, het is vrij stil hier volgens mij. Dus ik zou zeggen, neem er een voorbeeld aan, een stille plek. Een stille plek, een stille plek. Dat is wat ik heb. Een stille plek, een stille plek. That is what ik heb, a silence place is what I have. Dit is nog steeds een in één keer opname. Dat is vaak zo. Niet altijd zo. Het is gewoon een beetje dromen, vastleggen, verzinnen, een beetje praten. Je hebt het in de gaten. Licht van boven in beeld naar de aarde. Waar ben ik, waarom? Waar ben ik, waarom? Wat kijk ik, wat doe ik? Hoeveel kijk ik mijn oorsprong na van waar mijn gedachte komt? Hoeveel kijk ik na van waar mijn gedachte komt? Hoe die opsomt, waarom ik zo in het leven sta? Maak ik al 70 uren per week vrij om voor het licht te gaan staan? 0,0 nog wat procent van de mensen die op dit moment meetelt om door te gaan. Omdat er niet zoveel mensen in het collectief zijn die eigenlijk willen dat het wel goed gaat met het licht op de aarde en veel verder daar voorbij. Zoveel planeten dat er zijn, 500 minimaal in de buurt die lijken op wat de aarde is. Ik heb het goed dat ik me niet, maar wel dat het goed is hoe ik dit shit door de dagen heen. Ik in het brengen en ik weet het nog wel even dat ik dingen zijn. Hoe het is, komt lid los, werd ik cool rap, maar ik weet toch dat het op soms aan no one dan freestyle zonder dat er geen pen maar je op de flow en de antwoorden te bezinnen. Dat ging komen want ik wil know dat er naar je liefde komen. Niet mijn brein, niet mijn wezen en goed is omgaan met mijn oren naar je lichaam. Scheelt een hoop energie als van nu der bij u things van is het lichaam.
naam. Hoe dat keert, dat dit is, dat er wie is, dat de opname perfect is. Ja, ecstatisch weet ik toch dat ik stap, ik nog en ben altijd en ben, want ik ben hier altijd nog. Wil je voor de riek van die toch, just dat ik toch van waarom, daarom, wat gebeurt, had ik net meer aan is zo denken, wat gebeurt er mij de lof. Ze horen is net te lang niet meer van haren, dus voor mij je haren van iets anders, want daar zit de verdien in mij. Het metalen onderdeel en het metalen onderdeel zit volgens ja neffens Michael waar de contacten flexie net hoe het zit te creëren. Ik voel het witte als een oes op die frons of ontberen. Ik ken die een soort leren, ken die een hoop leren. Daarom dat ik bulten de beste wat meeste voor de als ik kleine shop dat ik wat doe ik gewoon, waarom willen we staan, waarom willen ze staan, waarom doen we dat, waarom doen ze daarom, denk om de longen van God, wilt in dat het goed is wat ik wil, dat het goed, maar de geest je net achter wat correct zijn is, maar wees wat niet fijn is. De alle jezelf, maar je beslissen welke kant het op gaat, vrijheid is of wat het is en dat is geen balans, wees van wat er is, van wat er op het linnen is te steen. Dit is opname en dit is het net wie u visken, want ik visk je net, maar ik visk je net antwoorden als een net dat ik perplext je van wat ik weet en dat het nou zo is met blogs die ik scroll, mails die ik zet, PR, communicatie. Dit was hem van de meest, van de meest, ik weet dat het goed is, auto, waar je in die jongen Not if your ambition is to get high and watch TV. ja, dat is wat het is, dat is wat het is. Ze verzinnen maar de dingen, maar ze weten net. De haast is volledig, wij het meest kennen. Wezens die kunnen vielen, hoe een hele ieder beweegt. Ja, de hele collectiviteit is wat wij weten. Arcturiaanse, Plaiaanse, samen vierde. Wat uiteindelijk voor mij in elk geval ik weer een ondacht is van waar ik ondacht ga en waar ik bij kan ben. 3 keer door de soort, door de bron in de gang ben. Ja, 3 keer de troon in de gang ben. Maar dat je zegt dat ik door de yin en yang oren kon in de bin-west. Want er ben minimaal 12 plekken van oorsprong. Vader weet soms eens heen en dan haast nog de professoren, dat is een oren. En dan haast ik nog de blommen, dat is zeg maar een oren. En haast de skimmels die creëren van de ieder die te binnen voordat ze ieder kind creëren. En ondertussen haast ze me opmaken voor de heren van al die 4 dingen, 4 elementen, 4 dingen waar ik onderdeel van ben. Het is al vrij 4 uur soms, never ooit. Nog net dat een oormees het of nog vol, misschien vol. Daar komt zijn verleden is gelijk onder koorboeg, maar ja, in de toekomst had ik dit ding, dat ding, 2028 ik iemand kon zien van hey, is goed dat nou we nou, dan en dan, Latijn, dan en dan al. Site in het netwerk werk me hier, ondertussen is de enige redding van die 0,0 nog wat ik vind, mijn me, daar speciaal ben ik zwaar je ervoor, dat de hele ieder normaal doet, ja, en ik jou die dat. Is de hyperbiering van God, ja, stokje had erom ik trok, het funky-stelsel weet ik ook, mogelijk niet ben ik dat daar, maar mogelijk ook net.
Dat doe ik vlug, vind ik fijn, doe ik zo uit. Losse pols en meestal vat ik dan samen wat ik dan in de afgelopen dagen heb meegemaakt, of maanden of jaren. Komt overal vandaan, weet je wel, die informatie. En ik ben zuiver, maar altijd zuiver, zuiver water, zuiver drinken, zuivere gedachten. Aan 50 onderdelen die ik doe, minstens om zuiver te zijn in deze tijden, goed geaard ben. Dat komt ook van de toekomsttijden, van wie ik ben. Dus de vraag is, ja, ben ik naar de toekomst geweest of is iedereen al naar de toekomst geweest? Dat is ook een goeie. Vanuit eerder perspectief was ik dus 27 onlangs vermeerderd naar nog meer 1000 jaar in tempels geweest om nu toch wel ruim 1 miljard keer zo sterk als Jezus te zijn geweest. Maar goed ook, die persoon toen was. Zo. Ik heb ook herinneringen opgehaald. Er zijn meerdere mogelijk, maar ik zag in ieder geval de tijdlijn. Ik ben verbonden met een blauwe lijn. Ik had ook herinnering aan Lemurische koning te zijn. Dat was dan 6000 jaar terug met mijn, misschien is het wel mijn vriendin-achtige. Maar die was toen ook mijn vrouw. En daar zag ik ook een gele tijdslijnbeeld. Maar dan heel breed, dus die was sterker. Maar met de koning Jezus is wel duidelijk, want ik ben de koning al 3 miljard jaar, waarschijnlijk niet langer, maar de laatste meting was een jaartje terug. Dat was 3 miljard jaar koning van aarde dat ik ben, nu ook van de kosmos en nu dus ook, de kosmos is er nooit eerder iemand geweest, koning. Soms deel ik gewoon een stukje science fiction, dat is ook wel wat ik meemaak. Soms stuur ik mijn bewuste gedachten, weet je, zo net zoals surfen op golven, zeg maar. En dan heb ik wel toffe inspiratie. En het is in ieder geval van 90% waar, weet je wel. De connectie zit vooral, het verbinden zit vooral in dat ik dus wel afgestemd ben op de Shambhala, maar ook het wetenschappelijke. En dat heel veel mensen een beetje niet het hier en nu, zeg maar. Een boom is een boom, een muur is een muur. Wat is wat? En heel veel mensen herinneren ook dingen of ervaren dingen op dat moment helemaal niet zoals ze gebeuren. En ook heel veel mensen zijn helemaal niet op een goede manier en individueel. Die zijn nog heel erg niet los van wat het collectief denkt, zeg maar. Dus de gedachten, hoe je doet, hoe je omgaat met je vrouw, met je dame, met het land, met de country, is soms helemaal niet zo goed verzonnen. Dus ik ga maar een beetje beats pakken, een beetje instrumentals, een beetje over rappen. Ik ben wel een tijdje wakker, dat is onderdeel van het overgaven, want er is gewoon veel licht te kanaliseren op het moment. Dus belangrijk dat iedereen licht kanaliseert van de lucht naar beneden, nummer 46, en dan de regenboog. Ja, licht van boven kanaliseren, dus inbeelden dat het door je heen gaat en noem maar op. Ja, het is gewoon licht van boven inbeelden, licht van boven inbeelden. Ik vind het goed dat jij je media aanpast, want kijk, je hebt zoveel uren in de tijd en je weet wat ik bedoel, als spreekwoord. Wat bedoel ik dan? Je hebt zoveel tijd, zeg maar, op een dag. En je mag er alles mee doen. En er zijn heel veel manieren om ook jouw gevoel van blijheid en van ik wil ontspannen. Weet je wel, dus als je nou herkent van ja, maar ik wil ontspannen. Als je dan ziet van ja, ik wil ontspannen. En dat je dan gaat zien, ja, dat kan je op wel 10 manieren doen. Ik wil muziek luisteren, dat kan je wel op 10 manieren doen. En daarom doe ik mijn onderdeel. En zorg ik voor, zoals vandaag heb ik dus gedistributeerd aan muziek. Iets van 1 opname van 7 uur. Een DJ-mix van de jaren 80. Heel goed, heel fijn. Ik ben zelf gekomen tot 2 uren daarvan. Heel fijn. Ik wil hem nog doorsturen naar Hans. Oh ja, als je trouwens mensen kent die de niet-gezondheid K, nog wat is, met 5, 8, 10 of zo letters. Iets meer, iets minder. Het is mede door Kortvriend, zo heet ze, is een auteur.
Laat ons spreken, zegt een orakel. Er is helemaal niet zoiets als K. Er zijn niet actief, oftewel laaie cellen. Dat betekent dat je meer moet geven om jezelf, meer activatie, meer grenzen. En dat is soms abrupt dingen veranderen, maar ook meer om hulp durven vragen. En ook je geest bijsturen over welke waarheid jij wil ervaren. En het is gewoon aan jezelf om dat heel te maken. In de meeste gevallen herstelt het zich binnen 70 of 80 jaar. En dat is gewoon lichtelijk in ieder geval de koers bijhouden wat je doet in je leven. En je gedachten goed in de kaart houden. En ja, manifesteert het zich dat het wel gaat of niet gaat. Kijk, het is belangrijk dat je daar het geeft aan het universum, aan het grotere denkdatacentrum dan jezelf. En dat die het helend vermogen activeert. En dat je zelf je gedachten, dus het veld reageert dus op jou, op jouw stem, wat je doet. En ja, dat komt vanuit jezelf allemaal, alles wat je meegemaakt hebt. En het is gewoon golven en zo en water. En als dan iets beweegt, dan komt het later bij je terug. En dat is het hele spel. En op die manier kun je dus heel veel rust creëren. En vrede op aarde is zeker mogelijk. En nou ja, ik ben fijn dat je hier bent. Ja, we hebben een kaart. De wind temperen. Dat betekent het einde van de opname. Dat is wel logisch, hè? De wind temperen. Dat voelde ik al. De wind temperen. Dat is de kaart een beetje aan het schudden. Daar heb ik wel aandacht bij. Vandaar dat ik zo praat.